Henk Dissel, had je niet graag mee willen doen met Op zoek naar Elvis? Ja, achteraf wel. Ik heb ernaar gekeken en ik vond het een heel leuk programma. Maar Bouke heb natuurlijk gewonnen en vind ik fantastisch. Maar ze hebben toen wel gezegd van dan geef je ervoor op, maar ik heb het toch niet gedaan. Wie is de betere Elvis? Ben jij dat of is het Bouke dat? Nee, het is Bouke. Nee, hij is natuurlijk heel goed en alles wat hij doet lijkt op Elvis. En ik moet dat nog oefenen. Ik ga binnenkort een nieuwe single maken. En we zijn bezig, heel misschien met een album. Maar dat hoor ik nog allemaal. Maar het gaat goed nu met mij. En ik sta vanavond hier weer in Hardingen. Het gaat allemaal heel goed. Hey, wat heb je de afgelopen zomer gedaan? Ja, vakantie gehad. En wel een paar keer ben ik terug geweest om op te treden. Ik heb in de Koets gestaan. Had ik een eigen show. En dat is allemaal heel leuk gegaan. En in België opgetreden, ook zelfs. Bij een radioprogramma. Hey, en wat kunnen we dit najaar verwachten? Ja, nog een nieuwe single, maar verder weet ik nog niet. Ja, natuurlijk veel optredens. En misschien nog een album, daar hoop ik op. En weet je hoeveel als nieuwe Elvis misschien voor volgend jaar? De nieuwe uit volgend jaar. Ik denk dan dat ik me ga opgeven, ja.